chicken tortilla. Kippenij in hele kleine stukjes snijden. Smoked paprika, cajun, chilipoeder, garlicpoeder, kipkruiden. Meng alles goed. Olie in de pan. Bak de kip tot het gaar zijn. Olie. Bak even de tortilla. Raspekas. Daarna de kip. Vouw op. Zo. Voeg je daarna met sla en tomaten, hamburgersaus. Kijk, eet smakelijk. Lekker.